Hallo, ik ben Boudewijn en dat is en wij zijn gisteren naar het Philiap Centrum geweest in Zwaagwestein. En daar heb ik de eerste prijs gewonnen. En Hendrika de tweede en Sjana de derde. Ja, maar die is er niet. Ja, dus, we hebben Philiap. we zijn begonnen in het zand. En daarna zijn we naar Slootjes geweest. En daarna zijn we via een stijger in het zand gesprongen. Ook met de polstok. En daarna zijn we van de babyschans gegaan. En daarna mochten we van de wedstrijd schans, degene die de techniek waren. En dat waren er maar 3. Dat waren er 3. En de tweede waren Sjana Boudewijn en Hendrika. Het was heel leuk en u zou ook zo'n week moeten doen. En dan moet u ook zo'n paal hebben, want dan bent u gouden.